diesem Moment, wenn dein Herz brennt, in diesem Moment vereinen sich die Nationen und die ganze Welt schaut zu, in diesem Moment. Die Übersetzung. Lassen Sie sich einfach mal überraschen. Blanc et noir, on danse, die Friesen und Pierre à Cheval. Nämlich Pierre à Cheval, meine Damen und Herren. En we zijn weer op weg naar huis. Na een korte voorbereidingsperiode. En hebben een mooie show neer kunnen zetten met jonge en onervaren paarden. De moeilijke en mooie momenten wisselen elkaar steeds af en dan moet je kunnen schakelen. Met het hele team was de sfeer supergoed, inclusief de grooms en alles, iedereen die elkaar helpt. En dat maakte dat de sfeer geweldig was. En ik ben mega trots en blij dat dit weer kan en mag. En op naar de volgende.